Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kinte Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 14 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03/06 870 98312. Attenzo! Mr. Pepper Finger. Una de Westra Namang. Vaderland, Suriname is je vaderland. Kijkers, ik heet u van harte welkom. Krishna vandaag, de weg naar zee. Ik ben vandaag niet zomaar hier. Zoals we weten, in het binnenstad Paramaribo hebben we heel veel plekken dat vol vervuild wordt door petflessen, plastic zakken, ook te komen wijnen. Overal hebben wij dat. Maar wij zijn vandaag hier de weg naar zee. En het doet me pijn, maar zoals u ziet, ik ga u de beelden laten wijzen. En dan kunt u overal zien dat er petflessen zijn, banden, heel veel plastic zakken. En eventueel, wanneer het vloed is, gaat dit alles met de zee en de rivier weg. Ik vind het wel jammer dat dit alles hier gestort wordt. We zien ook blikken. Heel veel andere dingen zoals plastic buizen. Dat is sowieso niet mooi voor ons natuur, voor ons klimaat. Natuurlijk kunt u daar ook zien in het verre afstand dat er heel veel rommel te zien is. Om het mooier te maken zijn wij niet ver van een tempel. En ik laat u dit zien. Waarom? Omdat er vaker gezegd, hier ook een gebroken bierfles. Dus eigenlijk is hier overal een beetje onveilig. En zoals u daar ziet, is er een tempel. En nabij de tempel heb je dat er zoveel vuil wordt gestort. Door niet alleen de mensen van weg naar zee, maar door iedereen die hier komt. Ik heb vernomen dat de mensen hier in de avond komen chillen. Want ze vinden hier is een soort van dijk. Net een kleine view van waterkant. Dus ze komen hier chillen in de avond.
plastic flessen worden hier gegooid. Flessen worden hier gewoon gedumpt. Dat is niet zo mooi voor ons milieu. Kijkers, ik weet niet of u dit kunt zien, maar er zijn ook ratten hier. Grote ratten. En dit zorgt ook voor ziekte van Weil. Dus ja, het is gewoon niet mooi hier te weg naar zee. Overal banden te zien, petflessen, bierblikjes, matrassen. Dus ik vraag me wel af wat er met al deze dingen eigenlijk gedaan wordt hier. Waarom ze hier gedumpt worden. Kijkers, hier vooral. Ik vind het heel jammer dat ons milieu, ons natuur zo wordt vernietigd. En dit alles komt gewoon terecht in de rivieren en de zee. En wij zijn evenveel debet daaraan. Kijkers, ik zag daar net een bank. Ik dacht van, ik kom zitten, maar ja, je ziet het. Overal. Het maakt nou niet uit waar je kijkt, links of rechts. Maar er is gewoon een hele troep. Hier, de weg naar zee. En dit is ook niet zo mooi. Dit is ook niet zo mooi voor ons, ja, voor de toeristen die komen naar Suriname. En voor ja, de mensen die eigenlijk Suriname komen bewonderen. Is dit een heel erg voor ja, vertekend beeld. Ze zullen dan Suriname zien als een van de landen die zich niet houdt wat betreft milieuvriendelijkheid. Goed, ik hoop dat ik u allen heb kunnen wijzen wat de situatie momenteel is. De weg naar zee. En ik hoop dat de mensen gewoon rekening houden en niet meer, geen dingen hier meer komen storten. Want het is overal al vervuild. En ik zie geen enkel stuk waarbij ik kan zeggen van oké, daar is er geen vuil. Dus het ligt gewoon aan ons om ons te houden aan de regels en Suriname niet vuil te maken. Kijkers, Krishna Lakpat van Kulturu TV vandaag de weg naar zee om u wijs te maken. Om milieuvervuiling te stoppen. Want niet alleen wij lijden daaraan, maar ook de levende wezens die zich bevinden in onze wateren. Dank u wel. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Trade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo is een logistiek dienstverlenend bedrijf dat lucht- en zeevracht verstuurt voor zowel bedrijven als particulieren naar bestemmingen wereldwijd. We zijn langer dan 10 jaar actief op de expediteursmarkt in Nederland en we zijn een vertrouwd adres binnen de gemeenschap. We kunnen van alles voor u verzenden, zoals geschenkpakketten, auto's, fietsen, handelszendingen en containers.
Poutrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo hopen u binnenkort te verwelkomen in een van hun vestigingen, zodat u zelf onze kwaliteit en service kunt ervaren. Tot gauw!